Tomke mandje altijd blier. Tomke meiding krullind heer. Meiding hoentje sabretaal. Harkje gauw naar dit verhaal. Siedekroep boartje. Tomke en Jannejoe zitten voor de televisie. Ze sjoggen naar een tekenfilm. Maar dan komt Cornelia. Zo. En pardoes drukt ze de televisie uit. Het scherm wordt zwart. En nou vind je maar wat oors uit. Toe. Nog één filmpje, Cornelia. Nee, je mag nou een haas, jongen. Nou. Wat zullen we dwang, Jannejoe? Ik weet net. Zullen we verstopperken dwang? Ja. Ja, verstopperken. Oké, ik tel ontzien. En dan zie ik Jim op. Ja. Jannejoe shot om haar in. 1, 2. Wat is een mooi plakje. Ze ziekert en ziekert. 5, 6. Oh ja, achter het keukenkastje, daar vindt hem niet net. 8, 9, 10, ik kom. Tomke ziekert in de kamer. Ja, Romke, onder het tafeltje. En nou Jannejoe nog. Even zien. Tomke zit achter de gordijn. Nee. Geen Jannejoe. Onder de bank. Nee. Ik net. Oh, dan zit ze in de keuken. In de keuken ben net zo volle verstopplakjes. Ja. Haha, ik had die voen. Achter het kastje. Nou, maar stooziekje, Jannejoe. Ja. Oké. Jannejoe komt achter het kastje waai en gaat op de bank zitten. Ze begint dadelijk te tellen. 1, 2, 3. Oh, stadiger tellen. Ons kan ik me nooit zo gauw verstopje. Oké. 1. Romke kroept achter de hoenenkoer. 3. Een plakje dat Jannejoe me nooit vinden kan. Oeh. Oh, wacht, ja. Ik weet wat. Heel stil sloept er de trap op. In Cornelia haar slipkamer werd er een prachtig plakje. Heel vier voort jet er Jannejoes stem. Kou in een kleerkast. Daar vindt ze me nooit. En dan kroept er in de kast. Ja, sa. Ja, Romke, jongen. Achter die koer. Ik zeg die stut. Nou, Tomke. Ja. Ze ziekert overal. Maar Tomke vindt ze net. Nee. Oh. Tomke is net in de kamer. En net in de keuken. In de gong misschien. Tomke jet de door van de gong verder iepen gaan. Oh, daar komt Jannejoe. Koude kast door nog een beetje dichter dwan. Oh, shut ze me voort. Tomke loekt door de door, maar hij doet het wat te voel. De door gaat dicht en valt in het slot. Help. Ik zie niet meer. Oh, wat is het hier donker. Tomke. Meidje, een salootje. Dan jette Jannejoe op hem. Oh. Piep. Piep. Maar omdat de door dicht zit, jet Jannejoe het net. Tomke. Meidje, een salootje. Piep, piep. Doe nou. Ken niet. Nee, Tomke is net poppen. Zo is stiekem net potten gaan wezen. Misschien zit er wel in het hok. Tomke! En dan giet Jannejoe weer naar onderen. Tomke! Tomke schrikt ervan. Maar als Jannejoe me nou net vindt,
Dan moet ik voor altijd in deze kast zitten blijven. Ik wil eruit. Tomke truwt met de hand in de door. Heel vol. En dan zetten de voeten direct aan. Als ik nou heel vol truw, dan gaat hij vast wel open. Maar het slot is sterker als Tomke. De door blijft dicht. Wat was het je warm in de kast? Ik wil eruit. Tomke begint te roepen. Ja, Naju! Ik ben Boppe! In Cornelia haar kast! Marianna Joe is boeten. Nee, ik net. Die jet niet. Maar Hé? Romke jet al wat. Ja, ik Tomke nou? Heel stil stiert het te harkjen. Ja, dat is Tomke. Hij roept help en Janne Joe. Maar waar zit er dan? Ik denk in uw huis. Wacht je maar, ik speur hem wel op. Het lood komt uit Cornelia haar sleepkamer. Maar dat weet er net. Tomke! Uit Cornelia haar kast. Janna Joe docht de door iepen en Tomke kroept gauw uit de kast. Mooi verstoplakje, hè? Koest me net fijn, hè? Nee. Maar Romke wel. Ja! Ja. Ja. Lokkig wel. Goed van mij, hè? Ja. Romke, Cornelia en Tomke zullen sliepen. Het verhaaltje is nou uit. Voordat ze op haar bedje kroepen, jouwen ze daar nog gauw een tuut. Bij de Tonke-uitstuurings is meer themamateriaal te verkrijgen, zoals boeken, spultjes en handleerings. Zoek op tomke.nl voor meer informatie. Of hark je naar Tomke Radio. Vies je dit echt een leuke video? Op het Chilsje YouTube-kanaal kun je nog volle meer Frieske filmpjes zien.